Hudde Wien bij Langwar, jouw spektakel op de Mar. Welkom bij het Scootjesjournaal dat Joet vanuit de Langwarderwielen komt. Dat Joet weer een fantastische wedstrijd ziet waar. Ik zei het in Joet al, we zijn bedoeld de aanroende dagen, de aanroende weken. En Joet wie weer zo'nzelfde dag dat van alles gebeurde. We praten dus na met onder andere Alco Rijenga, de skipper van het Heerenveen, debutant. Maar ik Gerhard Pietersma over de wedstrijd. Hij was tweede, krek achter Akram. En met hem zullen we het hebben over eco-training, wat dat ik maar wezen mij. En ik ben blij dat ze er is, Sippi Tegelaar. Zij scoot aan tafel en analyseert mij in deze uitsturing. En de muziek, daar ben ik grutskop. Het zijn twee muzikanten van de Sky Pilots. Alle reden dus om naar het Scootjesjournaal te zijn. En wat is Scootjesjournaal nog meer als zielen alleenig? Eten, drinken, zwemmen, Langwar. Ging dat wel goed? En 40 steeds. 40 vlaggen. Je hebt bij al die wedstrijden West. Ja, allegaar. Waarom in hemelsnaam? Ja, gezellig en mooi. En ben ik fan ergens van? Akram. Wat staat achter op je boord? Akram? Ja, wees. Ja. Je hebt nou je eigen scootje. Ja. Alsjeblieft. Ja, hier we eigenlijk al jaren, hè? Zolang Pieter achter het stuur zit, is Akram een scootje. Met wie de bal zit. Ja, een beetje. Een beetje bal zit. Nee, kijk hier maar inderdaad. Maar nou is het echt, hè? Ben je hem nou extra grutsk? Ja, wis. Ja, wis. We zijn elke keer een beetje vernienig op Gjalt. Had we zei dat dan praten we op bal. Het is 11:01. Ja, Wien. En het is vakantie. Even lekker een rozeetje. Even een lekker rozeetje. Heerlijk. Proost. Dit ziet er goed uit. Nou, dat dacht ik. Lekker, hè? Ja. Dit is wel een luxe feestje. Een heel luxe feestje, maar dat moet ook. Voor waar is dit? Dit is voor de middenstand hier van. Dus ja, een lekker Spaans feestje. Lende, lamsfilet hebben, of lamsboutjes. We moeten even de tijd hebben nog, maar we proberen wat lekker van te maken. Maar is er zelf van mij eten? Nee, dat is net de bedoeling. Dit is het goede leven. Dat zou je wel kunnen zeggen, ja. Ja. Ja, eten en drinken en zielen, het jet bij elkaar. Maar we hebben het vooral over hebben zullen is zielen. En ik zei het al, ik ben blij dat ze er is. Sippi Tegelaar, die gaat mij analyseren. Sippi de hest van de middag, mij het wetter op West. Viel dus denk dat het mist heeft. Nou, mis je net, maar ik vond het wel spectaculair. Want wij gaan soms op een meter van de scootjes delen. Omdat er een hele mooie shots maken worden kunnen. En dat vond ik wel heel spannend. Maar ja, het is een fantastische wedstrijd, Joert. En wist wij steen zo mooi. We zeggen hier de strijen vlagen in de toppen van de mest. Akram, waar we tweede Jenne wordt en Tredde de Lemmer. We zien hier alle treien die echt een topwedstrijd ziet. Alleen nog de oren, die ben ik heel goed. En het mooie vond ik van jou dat Heerenveen er een keer bij zit. Ja, gelukkig hebben we Alco, dan kunnen we er dadelijk even over verder praten. Maar waar is dan nou op letten, Joert? Ja, ik zeg toch wel hoe ze de slag gemaakt zien. En het wie een heel mooi lang kruisrak naar de bregen. Hier is het vaak oors, omdat het gewoon net breder is. Het is snel wetter. En hij heeft soms hele kwatte kruisrakken. Nou weer het een heel lang kruisrak. En ja, dan kinderskippers ik wat. En dan is het tactisch zielen. En dan moet je zeggen van nou, waar doet dat het beste? Ja, Joet kwam het echt op die tactiek on, hè? Want elke route weer werd een koprenner. Ja, en kijk ik al even zijn. Jenne Waard, ik vond dat ze het in het begin even verspielen. Ze lijnen eerste. En toen maakte hij nog even een extra slagje. Hij wie gewoon verdedigd door het zielen op dat moment, Gerhard Pietersma. Hij is misschien helemaal net maar eens, ja, dat jaren we straks al. Ja, zal hem maar op vergje. Hij kwam in elk geval bij weer om. Ja.
we zullen hem eraan op verretje, maar eerst is het verzels het wedstrijdverslag van Elke Lok. Want er wordt altijd wat smeulskoe praten van deze rieke sponsors bij Langwaar. Die gaan nu eindelijk het Langwaarder scootje onder leiding als de wedstrijd in Langwaar begint. En we lezen ze dan lezen ze helemaal boppenkant. Links verdwijnen uit het bakboord beeld. Want wij showen naar de oren die wat dichter bij de startstreek liggen op het goede moment. Zo show je dat van bovenaf en dan show je onderin ik een heel soort lezen. Maar bovenin dus Langwaar is het toch weer op het goede moment. Maar onderin, ja, dan moesten we even zien hoe dat ging met Jennewaard. Jennewaard die bij de wal erop nog maar die maar draaien. Toen moest Snits draaien en dan maar al die oren draaien. Maar ja, denk ik nog een paar Valence, Grauw en de hele mannen, die komen er wel heel goed uit. Nou, en dan showen we even naar die man en dan showen we naar de hele man. En dan maakt Grauw daar helemaal rakelings bij Delven. Die komt van de wal en die toch dat de hele man, ik draai zo iedere keer op en er komt zelfs een protestvlag bij Grauw in te hingen. Zien de hele mannen die de beste start lieken te hebben. En Lemmer ziet er al vlakbij. En alle scootjes zitten er vlakbij. Ze zitten altijd heel dicht bij elkaar. Alleen drachten wie in de start een slagje ommaken. Ik denk dat die net goed bezig is. Wat zijn bijvoorbeeld wie er wordt bij. En die roept zien een boord van de provincie aan de kant. Want wij matten er los. Want je weet het al wel dat wij mij door in het klassement. Want wij zorgen verder op die oren zitten. En dan moet de Snits maar eens even draaien onder u. Want dan kunnen wij daar boven los komen. En Sa zielde dat maar verder en zielde dat maar verder naar de tonnen. En dan blijkt dat Lemmer de hele mannen wat in de tangen had. En dat Lemmer in dit kruisrak, zo lang is het rak, dus van de start uit, dat de Lemmer dus voorop kwam is. Nou, dat wordt ik een stiet voor Albert Visser om wat hoger in de dijklasseringen te staan. Hij is hier wel echt gelukkig mee verzeld. Hij krijgt wat krap op de tonnen, maar hij komt er wel omheen. En dan komt het veel voor. Maar dan zit Grauw en Jennewaard, die zitten er al vlak jongen. En die oren, die zitten er vlak achter. En je maakt het heule eind van de Heugenbregen ouw tot aan de Langwaarderveert weer om te zien van waar komt het goed uit. En dan schijnt Grauw het beste uit te komen. Die keert in de richting van. Maar er zit Jennewaard al bij. En er komt Lemmer al bij. En zo komt elke ding om de tonnen. Dan moet het zeil even oer. En dan moet je zien dat je een beetje goed uitkomen. Nou, Lemmer komt goed uit. Maar Jennewaard komt het allerbest uit. Die leidt voorop. En dan Grauw daarachter. Daar komt de Lemmer achteraan. En dan de hele mannen. Het is een werkelijk schitterend gezicht op de Langwaarderwiel. Maar dan show je hem wat Gerard Pietersma ook komt. Hij moet oud horen. Hij moet oud horen. Hij moet nog meer oud horen. En dan had er zoveel oud houden in die slag. Dan blijkt dat er zelfs achter Langwaar en Akkerem los was. En hij kan Walsijn aan zoals ik net voorbij komen. En Lemmer leidt daar zijn heuk. Nou, dan wordt het dus wel heel problematisch voor Gerard Pietersma. Die ten eerste weer een hul eind naar achter de zakken. Maar hij zult de strijd net op Jan Lemmer dus voorop. En ik zei het al, het is de tweede keer even. En Albert Visser die beziekt dat nou wat langer beter horen. Maar in het Varderwiense rak is het wel heel moeilijk, want dan komen ze weer dichtbij je. Akkerem op het tweede plak. En dan komt Walsijn en daar zit Langwaar nog goed bij. Ja, die bloedt voorlopig voorin. Zil letter wat weer omvallen. En ze gaan een hulswoord skippen die achterin zitten. Die bezieken naar voren te komen. En ze bloeden dringen in de wedstrijd van 14 skippen die elkaar absoluut neer onderin. Ze is maar Grauw is hier wijszaken. Moest de 3 keer draaien in het kruisrek oer stuurboord lezen. Dat is oer de verkeerde kant. En die wordt helemaal naar achter zo de middelen. En voorop lezen dan deze man Walsijn. Die leidt dan keurig op het tweede plakje. Op het tweede plakje Akkerem. En op het allereerste plakje leidt Lemmer. En dan denk je, die man leest er toch een heel lijn uit. Nee, want daar komen ze aan. Alle de zeilen breed. En de wind maar een oor uit de zeilen nemen. En dan komt Alco Rijn gaat er ineens tussendoor. Gaat het oude tuig van Jan de Boer er weer opzet. En dat gaat wat beter als dit tuig. En Daal Visser van Snits. Hij komt maar net naar voren. Hij komt maar net naar voren. Ja, plakje van plakje. Maar net zat er het wendwier dat er vroeger met 2, 3, 4 vooruit kon. Hij komt net vooruit. Want hij moet met iedereen en alles rekening houden. En bij deze man zeker. Want die verdedigt zijn positie, zijn tweede plakje als een luw. Want hij weet dat er dan heug in het klassement komt. En dan kan er de punten in het gemiddelde wat uitlopen. Walsijn bloedt mooi voorin. Die strijdt het heel parmantig op dat treden. Vierde plakjes en dan even. Ja, zo wie dat al jaar heel mooi. En daar komen de oren en daar komen dan Snits en Grauw. En Grauw in een stap weer naar voren. Ja, die ging je zelfs Langwaar voorbij bij de tonnen. Komen ze toch weer wat dichterbij. Maar ze zo'n klauwen horen in de ring van deze wedstrijd. Lemmer voorop en dan Akkerem daar achterom. Maar de wedstrijd is nou net dien. Want daar komt Jennewaard in de vierde.
En Jennewaard gooit het zeil oer en die denkt, ik moet die man maar even achterna. Daarachter wat zijn, die er voorbij gaan. En Jereveen is er ik voorbij gaan. Hij die even een haal daar in het Vaderwiense rek, dat we je omraakt. En dan zien hoe het verder uitkomt in het kruisrek. Want dat is het allerbelangrijkste wat er is. Wat zijn dus nog vierde, Jereveen 4, wie al mooi naar voren. Ljouwert houden knap stand zien de man die daarachter zit. Maar dan zie je Lemmer. Lemmer gebeurt dus precies hetzelfde als het Gerhard Pietersma in de eerste omloop, of in de tweede omloop rekken. Hij mat erachter los, hij kreeg hem min en kreeg hem min. En die oren weer heuger en heuger. Hij mat zelfs achter wat zijn del. En dan leidt Akram in die voorop. Want Akram kon dat krek houden, draaide op die. Dat was heel nuttig om bij die tonnen te komen. En dan kon er nog krek van Jennewaard, wat nog beter leidt. Kon er om die tonnen komen. En Lemmer krijgt in het slagje weer om. Dan safvolle romte dat er van wat zijn. Dat er krek tussen de tonnen kan. En dan kan hij nog meidwaan in de top van het klassement. Nou, zat weer het een wonderbaarlijke wedstrijd. Dat meestal niet het laatste staan in het klassement. Mij strijden om de eerste plakken, Joert. En dat de verliezers van Juster dan de winnaars van Joert winnen. Al is je dan ik dat aan Jouren bijvoorbeeld er helemaal achterin ziet. Nou, dat zit Klaas van der Meulen net. Die is tevreden met deze positie. Maar deze man, daar ging het dan op. De onval weer van Gerhard Pietersma op de Akkermers. Maar hij kon er correct net boven komen. En dan in het laatste eindje naar de Walta en dan weer om. En Jennewaard beziekert er onderwijs te komen. Maar op het goede moment draait Pieter Meter en gaat dan om de tonhou. En dan had Jennewaard een te grote bocht meidje om Safir te komen. En dan gaat Pieter Meter als eerste om de tonnen. En dan zoen je sissen. Hij houdt het voor op een of andere manier naar de finish staat. Want het is de laatste keer dat de Levière worden moest. Kennen dat ik, want Gerhard Pietersma had in het Vaderwiense rek van alles sjellen. Nou, hij beziekert ik van alles om daar te komen. En Pieter Meter die koers nou en dan wel even een skeenwasje van benauwdens wat er weer. Want hij koer Gerhard Pietersma net goed kwijtreisje. Dat is een prachtige tafereel dat die man dan aan de gang binnen. Maar hier, hij leidt aan de binnenkant, goede kant van de tonnen, Pieter Meter. En Jennewaard kan er net komen. De zeilen worden dan weer oorgooid. Dan ik bij Pieter Meter verzels. En de Akkermers die horen stand. En gaan dan bijna de finish. En dan wint Pieter Meter het ik alleenig ben Joert de winnaar. Geweldig. Aan de kop van het klassement. Wat ben die scootjes sterk bij elkaar, hè? Oh, verschrikkelijk. Ik moet wel een kilometer verder jaren, maar het lukt het net. Nee, mooie strijd. En die heel vlagerig, hè? Want soms kun je heel min en soms kun je heel goed. Ja, we hebben de eerste slag hebben we een beetje pech gewoon. We zijn zelfs even 10 geweest. En heb ik een beetje slag die alles of niks. Kijk, wat een oor net, die hek al die. En we zijn gelukkig op een wal komen, maar de vlaggetjes, ik zei daar ook heen. En dat is mijn geluk geweest, dat we een gouden slag. Ja, heel leuk. Dan lijst voor en dan komt Jennewaard nog een keer, hè? Ja, als je dan met keuzes maakt, hè. Want Lemmer die komt ik daar waarom. En die is nummer 3. En Jennewaard is 2. Ja, dan zingen allebei de andere kant uit. Ja, ik denk, waar moet ik pakken? Nou, ik denk allebei maar. Dus ik heb wat tussenin zitten. Ja, dan moet ik op Lemmer wat verdedigen. En Jennewaard even wat loslitten. Maar dan kon ik het bakbord weer ompakken. Dus ik zei, dat wie even tactisch het koel precies al leer. Maar de kerst net een seconde verspillen, hè? Nee, jongen, dit is hersenbrekend. Dit is verschrikkelijk. Dit is scherp wezen. Maar dit is mooi, want nog had hij hem won. Alsjeblieft, nummer 1 voor het gemiddelde is het geweldig. Ik zoek er zitten, dat helpt het gemiddelde lekker mee, hè? Voor mij zitten we nog eerst in het klassement. Gefeliciteerd, jongen. Dankjewel, jongen. Nou, hij kan goed rekken, die Pieter Meter. Ze staan in die boppen in het klassement. Maar daar komen we dadelijk zo aan. Joet is in elk geval de winnaar. Maar deun erop Jennewaard. Dan de Zuidwesthoeken. Wat zijn het? Jereveen. 5e. He, ik ben wat heger. Grauw en Snits. En dan vinden we Ljouwert op de 8e plak. Daarachter Langwaard. De hele mannen Drachten, de Zuidwesthoeken, Huzum. En als laatste eindigen de Jouwer, die ik nog een rondje maatje moest zien, de tonnen rekken. Dan het algemeen klassement. Akram, Boppoorn met 8,9. Daarachter Jennewaard met 14 en Langwaard met 15,9. Nou, onder mijn plak 4 bleef dus echt wel spannend. En misschien ik nog wel langer, want alles kan in dit kampioenschap. Zakje we verder naar onderenta. En zorgen we dat Ljouwert op de 8e plak stiet. Zorg even naar je eigen favoriet. En ik eindig je mij. Het is toch wel weer wat. Huzum als laatste. Wils die toch dat kampioenschap heel aardig begonnen. Maar goed, Gerhard Pietersma. Tweede. Ja. Tactisch net goed zielt, zei ik dan.
Nou ja, dan is dat zo. Maar wat vies er zelf van? Ja, daar kan je gewoon niks aan doen. De wind skift gewoon 30 graden in weer. En dan verdedigt het wel. Ja, op een gegeven moment leidt het voor en die verdediging, ik heb het warm van het worst, maar dan komt het dan net en dan moet je verlies nemen en hopen dat het verlies zo weinig mogelijk is. Want voor hetzelfde, als je als naar achteren was het dus jongen naar Grauw, die lijft vlakbij huis. Nou, die jongen had ik echt niks verkeerd in. Nee. Nou, dit is gewoon ziel en dat jij erbij. Ja, maar waar is het Flen? Ja, gewoon in Kruisraak met een windschifting. Daar kan je gewoon niks aan doen. Dan ben je aan de ene kant van de maar en dan is just om en verdorie. Ze pakken hem op bij de wal. Ja, nou jammer dan. Ja, Sippie? Hoe zou Ja, dat? dat kijk ik heb een moment gewoon, doe ik nog pakken kind. En welk moment wie dat? Ja, dat wie met Balswaard. Ja, maar ja. Ja. Nou, dat wie het laatste onder een stukje. Nou, toen ronden we wat heger, ja. En dan kan je het proberen van langs te draaien. Maar ja, dan was ik in 14 punten. Dus dan gaat het maar een beetje rustig. Dan is het toch verdedigend, of gewoon het klassement in de gaten houden. Nou, het klassement, die ben gewoon per dag bezig. Maar het is een reeks van wedstrijden. En die reeks van wedstrijden moet je zo goed mogelijk zielen. Ja. En dan maakt het net uit waar je door, je maakt gewoon constant zielen. En dat Je is maakt je belangrijk. verstaanbroeken. Ja. Dat is het. Alco, hoe is dat de wedstrijd van Joert beleven? Want eindelijk werden ze vooraan. Ja, eerste vijf. we hebben fantastisch heel goed. Het wie even, we maken elke dag stappen en heb ik het elke dag een beetje beter. Maar het wie wordt echt, je doet mij en je doet mij om de eerste plakking en dat is wel heel erg lekker, ja. Ja, en hoe beleef je dan? Want nou ja, ik zit al hier en ik zie hem hier heel tijd en alle routes weer totaal oors. Ja, maar hoe beleef je dat op dat scootje? Nou ja, wij joggen net iets de 10% van wat James joggen. Dus brotten. Je bent mooi eigen bezig en mij wat er om je heen gebeurt. En je hebt werk om het skip goed aan de wind te houden. En daar ben we drukker naar mij dan maar alle andere skip. Ja, wie dreig zielen, Joert? Nee. Nou, juist wie dreger. Je hebt wel wat droegtes bij zitten. En, voor mij is dat wat moeilijker, maar daar wist ik wel even aan. Dat is mij. En is het wel voorop. Maar ja, als ik het dan weer show, maar onze ploeg aan boord, dat gaat gewoon gigantisch goed. En dat wie het wel even nodig dat we even mooi vriend zien. Ja, Alco dus van, we maken alle dagen stappen. Wat wie nou Joert een stap dan? Wat kan er nou beter als juster? De shows gewoon in de boothandeling. Maar de jongens aan de scoort, met de loert erin en eruit. En we hadden wat malheur mee. Dus ik moest een harde bemanningslid vragen om er even uit te gaan. Die gaat weer op zijn harde plakje zitten en die stapt aan boord en te krijgen we er nooit vet geweest. En dat is gewoon fantastisch. Er zijn jongens bij die hebben nooit scootjes en die stappen er hier aan boord. En als je dan shows hoe die dat doorgaat, dat is gewoon fantastisch. Maar hoe komt het dan bij om mensen die totaal geen ondervinding hebben in je bemanning te dwaan? Dat heb ik vertrouwen te krijgen. Aha. Die jongens vertrouwt en dan wist ik gewoon dat ik heb een goede vriend van mij aan boord en die ken ik mijn hele leven nog. Ja, dat is helemaal geen wedstrijdzielen. Maar ja, je hoort net een hele week goede wedstrijdzielen te wezen. Als die een taak aan boord maar gewoon heel goed invullen kan en past in de rest van de ploeg, ja, dan werkt het dat fantastisch. Maar Alco, je hebt natuurlijk een topskip. Verschillen dat dan ik net een topbemanning, dus echte zielers? Het verschilt een topbemanning, maar ik denk dat wij een topbemanning hebben. Alleen dat met als team met dat groeien, om zeg maar weer naar het niveau te komen bij het scootje van Heerenveen vind ik toezet. En dat heeft hier gewoon even nodig. Maar laat die drukte dan net, omdat je hem inderdaad wel de topskip hebben en er toch verwachtingsbinnen. Ik feel die druk net, ik krijg het net van, ik denk dat wij de druk zelf oplezen, want ik krijg het van het bestuur en van de achterbaan helemaal niet, maar je krijgt gewoon een tijd om weer iets op te bouwen. Dus je begint eigenlijk, ik ben nieuwe skipper, je begint met een hele nieuwe jonge ploeg. Ja, dan moet je gewoon de tijd nemen, want het is een teamsport en wil je die automatismes krijgen, dan moet je de tijd niet stekken. Ja, de rest, vroeger zie je het als bemanningslid op het Heerenveen, de rest er even hier tussen Nuutwest, bij broer Dirk Jan. Ja. Dan komt ze weer om als skipper. Dat moet ik graag wezen. Want er zitten natuurlijk ook nog mannen in dat team, Wiet, Jedder. Ja, ik heb 3 jongens aan boord die werk dan ik altijd mijn schild heb. En, maar nee, het valt me aan. Ik bedoel, je krijgt gewoon vertrouwen. En ik van de jongens die vinden het gewoon fantastisch dat ik een skipper geworden ben. En je vindt dat zelf ik. Ja, nee, dat viel me ook gewoon hartstikke goed. Was het wennen onderal van skipper? Ja, daar moet ik heel erg goed aan wennen. Ja, dat klopt. Maar wat is het wennen? Ik heb het juist nog even met mijn voorganger bepraat. En ik zei, ik weet nog wat er al die een haan heeft. En wat heeft hij haan? Het is net alleen nog maar, dat ze de meesten niet kennen, want het is net alleen nog maar dat scootjes sturen. Het is het regelen in het organiseren, die wil wat van je, die wil wat van je. Het team sturen, want ja, dat jij er al bij. En dat doe je zo goed mogelijk, op de manier waarop je denkt dat dat goed is. Nou ja, na de wedstrijd praten we snel even, dat ze vinden dat het oorsmaat en dat het beter kan, dan het iedereen zijn inbreng daarin. En, volgens mij gaat het goed. Van hoe is die eerste hier als skipper?
Ja, dat vind ik heel goed. Een hoop fouten maken en een mooie wedstrijden gespeeld. Een keer een eerste plakje en een derde plakje. En vooral dat eerste plakje, dat we al 4 of 6 jaar in voordat we in een keer eerste winnen. Dus voor mij, ik denk dat het voor mij wat moeilijker weer, want de druk leidt er net op. Ik kwam natuurlijk op een schip wat net echt favoriet weer. Nou, Alco die had dan het snelste schip van de vloot. En wij kwamen op hier van langs. De Ferrari, zeggen ze dan? Nou ja. Zo, en wij kregen de tijd van het bestuur. En na 4 jaar hebben we evalueerd. Elke keer evalueren we. Na 4 jaar heb ik zelf gezegd van ik wil 4 jaar de kans krijgen. En het eerste jaar hebben we gewoon geïnvesteerd met spul wat we in. En wat we net nodig in hebben verkocht. En daar hebben we spul verkocht waar ik vertrouwen in heb. De mas zijn eigen skip creëren. Ja, met zijn eigen ding van. En na 2 jaar, ik heb toen ik liep onjong van als het skip niks net zou zitten, dan heb ik op een nog schipje in. Nou, na een jaar hikkel in de gaten dat weer een kansloze missie. Ja. Nou, toen ben we op zoek naar een oorskip en dan heb ik zijn van wel het beste skip van wat te krijgen is wat we hebben. Nou, ik ken net, want jij bent. Ja. Nou, we hebben hier een Heerenveen een bad in. Ja, dat kan natuurlijk niet. Maar ik ben dus wel benieuwd van wat voor afspraken een stoommaker is. Het is toch een soort gelijke afspraken maken? Nee, ik heb een soort vertrouwen van het bestuur gekregen. Die zei ik, de krijg je het op te bouwen. En we hebben maar net over hier te praat. Ik heb gewoon een ja, maar ik heb het zelf ook gesteld. Hoor. Ik wil per jaar evalueren en na 4 jaar zei hij van nou... Het wordt een bal. Het wordt een bal of het wordt een net. Het is terug of het is net terug. Ja, zij is het. Nou, en dan moet zelf ik heel duidelijk in wijzen naar het bestuur daar, vind ik. Want ze zeggen altijd wel van ja, het bestuur schopt jongens eruit. Nou, dat is net overal zo. Nee. Zo je moet zelf ook reëel wijzen. Als je iets net kennen, dan moet je ermee ophouden. Ja. En nou horen we even op maar dit peer. Want we hebben fantastische muzikanten. Ik weet net wat je hem ze kennen. Het ben Matthijs van Duivenbode, beter bekend als De Duif. Toch, meneer? En Robin Berlijn, de gitarist. Matthijs, wat heb je met Friesland? Nou, best wel veel. Sterker nog, we hebben ons album hier vlakbij opgenomen in Ichtenerbregen. Ichtenerbregen? Dat is hem. Ja, we hebben daar een maand gezeten vorige zomer. Het was prachtig weer. En, dus wij hebben wel iets met Friesland. We komen er graag. We waren laatst nog in Heeg. Ook mooi. Ook vlakbij, ook heel mooi. Ja. En dit is ook weer heel mooi. Ja, Scootjeszielen. Kom je uit de schippersgeslacht? Want dan kun je nog altijd... Nou ja, je kan het altijd nog proberen. Hè? Ja. En mijn vader had wel een boot, maar het gaat niet verder terug dan hem, denk ik. Nee. Nou, je komt hier ook om muziek te maken. Ja. En wat is het nummer wat jullie gaan spelen? We gaan Dreamer spelen. Voor de Jouwer spelen we het. Voor de Jouwer, oh ja, de Dreamer. Ja, altijd blijven dromen. Goed. Close your eyes to get where good things are and bad things will make way. Have a pleasant stay. If you can't leave now, don't be afraid. You can take your time. You won't be late. All your dreams will wait. Here's a song that goes out to the dreamers, believing that a dream will show the way. We'll go back and work on it tomorrow, but it all starts with a dream today. You know you're always out and you work too hard. Well, if you think there's no escape, that's a big mistake. Oh, baby, just to go on home and close that door and let your dreams take you to the place where you can be someday. Here's a song that goes out to the dreamers, believing that a dream will show the way. We'll go back and work on it tomorrow, but it all starts with a dream today. La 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 la.
out to the dreamers, 'cause it all starts with a dream today. Ah, wauw. Echt geweldig. Wist je dat dreamer in het Fries hetzelfde is? Dreamer. Meen je dat? Ah, ja, dat is wel dreamer. grappig dan. Nou, heeft wel wat leerd, Matthijs. Sippy, do woest heel graag met Gerhard praten. Ja. Ja, en dan maar Sippy. Nou, En zo. het aardige is, En en het Summer niet- kon ik nog wel eens heen bij de Ja. dienstbaan. Ja. Want voor alle duidelijkheid, Gerhard, dat is misschien wel in de stad een toptrainer bij Treterin. Want hij Aha. traint nou de pupillen. En daar is hij hartstikke wijs maar om dat te doen. Maar wat ik wel interessant vind, en dat je het eigenlijk ik al een beetje oerwerkt krijg hier met Alco. Van ja, waar zet je nou aan boord? Waar hij aan boord? Hoe maken ze een team? Hoe krijg je een team? We hebben natuurlijk een hele tijd kin dat de skippen net ongeveer weer gewinnen. Er winnen de skippen bij die winnen heel goed en andere skippen winnen minder goed. Als het nou just dat ze binnen 4 minuten finishen, en ik denk dat het Joert Wesser weer krijgt ze juster, dat betekent dus dat ze heel dicht bij elkaar zitten. Wat bepaalt nou uiteindelijk de kwaliteit van en de snelheid van het skip? Is dat nou het skip of de bemanning? Nou, je hebt het wat makkelijker aan een skipsnelheid. Ja. Dan, clear, dat is een feit. Maar dan komt het. Je hebt het turage. Je hebt, hoe ga je met spullen om? Hoe zet je het erop? Hoe is je bemanning? Dat is heel belangrijk. Ik denk dat het schip zal 30% wezen en een bemanning is de rest. Ja. Oké. En daar heeft hem dus dit hier een heel soort aan die Ja. bemanning. En die training die hem dient, dat heet Eco-training, eco-training. Dat Wat is klinkt het? al heel milieuvriendelijk. Ik Ja. vind dat ook dat het weer. Nou, dat is het. Ik ben het niet te wie, man. Ja. Maar wat is het? De eco-training. Ja, eco-training is een kruisbestuiving van verschillende soorten sport. We sjoggen het in tussen ik, hè? Oké, nou, je hebt hier is geen en ja, het is, je moet gewoon fit, mentaal en fysiek moet je fit worden. En Tjalling en Berber en de hele ploeg Bergen eromheen. van de Berg en Tjalling van de Ja, Berg. die weten daar, die hadden er een knop bij mij omzetten. Nou ja, en het blijkt nou toch wel een beetje te werken. Maar Gerhard, wat wie dan die knop, wat gebeurde er? Ah, ze maakt zich bewust van hoe ze met het leven bezig bent. Nou, het is net alleen nog... Dat klinkt als dat zweverig, maar dat zult niet wezen. Ja, nou ja, let op maar zweverig worden, maar dat is Maar beslist dat net. weten we misschien wel lacherig goed dingen. Nou ja, let het al lekker leidje. Ja, dat Ja, interesseert maakt je het- net. Nee, interesseert mij net. Dat gaat om u. Ja. Wij zijn daarmee bezig en het is heus wel net altijd leuk. Ja, je gelooft erin. Maar en wat je- is dan net leuk? Nou, je wordt heus wel eens een keer met neus op feiten stellen. Oké. Nou, maar dat maakt het verder natuurlijk. En dat is heel... nou, je krijgt wel een spiegel voor, clear. Nou, en als dat zo is, dan is dat zo. En dan moet je eruit komen, en als je eruit komt, dan kom je er beter uit als dat je erin komt. Dus dan kom je hem die wedstrijd uit. Ja, nou, daar hebben we alleen maar van geleerd. Ja, en het eerste, want we leiden naast hem. Het Ja. eerste wat er gebeurt, je leest nog net aan, of het team stiet bij elkaar. Wat Ja. gebeurt er dan? Nou, Ik heb er een foto van maken. Die is nou iets te zenden, steen zal je, hè? Het is best wel, ja, het is natuurlijk net leuk uit verliezen. Nou, dat, ik kan niet wel Maar wat verliezen. dorst op dat moment dan? Nou, je probeert die ploeg bij elkaar te krijgen en te zeggen van, nou, clear, dit is onze kom. We moeten verder. Dit is een wedstrijdje van 11. Nou, en die horen, het zien wedstrijden, die horen het daar. En deze vierde was ik al mogelijk. En we proberen de goede dingen waar uit die wedstrijd te Waarin halen. de flow te komen. Wij zijn uit die wedstrijd gestapt. Wij hebben speeldeel dienen. We hebben wat dingetjes geprobeerd, want we wisten dat Joet ik was zo klaar weer. Nou, dan moet je dan weer het voordeel van uithalen. Want als we net die protesten aan het heen en we gingen er net uit weten, hebben we net weten waar we nou weten. Nee, dat is zo. Zo is het eco-training dwaanvolle alcohol? Oh, je er beter voor worden, dan moet je er wel. Of dan moet je Ja, er maar niet het is voor- een type, want ik denk dat je een type voor wezen moet, die ter Ja, die leert. je moet denken aan die bij jou pasje. En er zijn mensen, wat Gerard terecht zei, die doen er wat lacherig over. Maar aan de andere kant moest er inderdaad boven staan. En als je denkt van, hé, wij willen er een ploeg beter van. Ja, Ja. dan moet je dat denk ik dan. Jim heeft er even gitaar spelen. Wij hebben een gezellig jongetje aan je staan. Ja, en dat is Jim eco-training. Ja, Frank is onze eco-trainer. En Ah, die ja. kan heel goed gitaar spelen en leuk jongen. Dat zie ik wel even zelf. Maar ja. dat was er net lacherig over, zeg maar, over dat soort dingen. Nee, want ik, je moet gewoon aan jou, wat Gerard nou had, die had al die basis van zijn ploeg, die stiet al zo lang. En aan jou denken dat je het op een iets andere manier weer een frisse winter in krijgt. En Gerard wordt er zelf ook beter van.
Ja, dan ben je dat denk ik altijd aangrijpen. Ja, en ik denk voor alle duidelijkheid, hè, dit wordt ik die toch een heel soort oren topsporters. Ja. Adelinde Cornelissen, die heeft dit natuurlijk ik die en waar tweede met de Olympische Spelen. Ja, en maar het mooiste weer je hoort, ik zei in Skim zei ik Jesper Haspers bij Alco aan boord. Nou, is ik een van die jongens die daar ik traint. Ja. Nou, daar heb ik regelmatig contact mee. En dat is een kruisbestuiving. Jesper die maakt het in mij wat los. Wat ik hoop in hem ik los te maken. Ja. Nou, en hij had nou alcohol, Joert even geholpen. Ja. Dus die jongen die weet ik heus wel hoe dat werkt. Ja. Wij matten verder. Ik heb hier een eco-training gehad. Maar wij hebben wel Tjipke, uw held, die te handje drukken giet. Tenminste, dat hoop ik. Het is hier een spannende dag voor uw held, Tjipke. Want bij het handje drukken mat hij het opnemen tjin een vrouw. En wat voor vrouw? Nou, een echte visser. De dochter van Douwe Visser van de Snitserpan. Zij daagde Tjipke 2 dagen lien uit. Dini Visser. Maar waar is Tjipke? Tjipke! Het is Joet de Daai, hè? Joet de Daai, ja. Tjen Dini. Ja, Tjen Dini. Nou, ik hoop net dat Dini van haar hart had, want die had ik van die bilzen. Dus wat was het dan? Ik weet het net, ja, ik weet het net. Bouke, we moeten naar de Snekerpan. Is Dini er, ik? Is Dini er? Wat slepen komt die aan? Dini is nog onderwijs. Tjipke is heel zenuwachtig. Ik ben benieuwd hoe Dini daar de nacht een trobracht heeft. Als ze wel slipt het. Ja. Dini Tjipke het de nacht net slept. Nou, hoe is het bij jij? Ik haast net, jongen. Nee, ik denk dat maar weer naar mij aan. Ik heb de wekker van haar, ik ben blij, maar mijn dag uitstel hin. Ja, nou, ik eigenlijk. Ja. Maar ja, het zal nou toch matten. Het mag even, maar ik weet het net, ja, ik ben deze benauwd. Maar we kunnen er al niks omdraaien. Simone maar even in Sint-Dini. Dan pak ik de microfoon. Dat is een skietbroek. Ja, dat denk ik. Dat denk ik. Nee, maar ik wil net haken en... Het is een vrouw. Het is een vrouw net. 1, 2, 3. Jere. Nou, mooi. Ik ben blij dat ik er net zijn. Ha, is je snits, hè? Ja, vertel. Hoppa. Oh, mooi. Hey. Meeske, de bril is voor mij. Prachtig. Nou, mooi. Dan hoor ik weer op. Nou, Tjipke, hier zit ik net Nee, ik hiet net wonen. Dat hiet ik zelf als jongen. Ja. Maar morgen doe weer, hè? Morgen is sneur en dan hebben we het weekend en dan kunnen we bekomen. Ja, hij doet het alle dagen, Alco. En hij mat nog een weekend. Hij wil net, maar hij mat. Ik heb een bij, dan kan je spierbouw kijken. Oké, nou, mondje die? Ja, dat ken ik. Oké, Tjipke doet het mondje in Alco. En we zijn al hartstikke aan het eind van deze uitstuur. Het gaat razend hut. Ik doe even het waarbericht. Het wordt morgen wat minder warm, 23 graden. Bij een windkracht 5. Noord-eerst of noordwest? Dat weet ik eigenlijk net helemaal zeker. Nou ja, windkracht 5. Weer een mooie wieman. Mooi. Ela Huizen. Ja, let maar komen. Let maar komen. Ja. Top 3 morgen. Ja, dat komt maar de stijgende lijn uit. Dus de top 3. Ja. Eerste, morgen. Nou, we gaan ervoor, hè? Ja, even een eco-bijeenkomst. Als we maar een goede wedstrijd zien, dat vind ik belangrijker. En Sippie, we bestaan morgen eco-Belenhuizen of dat? Nee, dat weet ik niet. Nee, ik ben de man die werkt. Man die is Sippie de werk. Ja. En man die ben wij er vanzelf zeker. Maar morgen ben wij er ik weer vanuit Elahuizen. Maar het Scootjesjournaal. Ik heb er nou alweer zin aan. Ontmoeten.